Zo mooi. Zo mooi, hè? Ik heb nu hoger gesprongen dan jullie, hè? Dat kan haast niet. Dat ik kan heb allemaal vragen. Je hebt toch niet uit? Hoe kun je dan niet? Hoe mooi is dit? Prachtig. Domme, en dan die vlaggen op die toer daar, joh. Waarom was het kronen? Soort reacties kregen er al in Tusken? Ja, ik geloof 323 sms'jes. En als we nu klaar zijn, dan zijn er weer 350. Ja. Het is ongelooflijk. Uit heel Nederland. Iedereen die mijn telefoonnummer ooit heeft gekregen, weet me nu te vinden. Maar het is het symbool dat we hebben, dat heeft de jury ook gezegd. We hebben een innovatie van de culturele hoofdstad. Het is altijd top-down. Doe veel dingen, Europese theaters komen hier uitvoeringen doen. Dat gaan we ook doen, maar we hebben gezegd het moet van onderop komen. Dus de innovatie, cultuur moet van mensen zijn. En Europa is ook al top-down. Cultuur in Europa wordt van de mensen. En ik denk dat mensen dat hebben gevoeld. En het tweede wat ze zeiden, jullie zijn een meanskip. Jullie kopen geen cultuur, jullie doen het samen. Dus meanskip is ons teamwork. En nou, dat zie je wel, want ik heb begrepen dat 3000 mensen uit hun dak gingen, hè, toen wij in Amsterdam waren. Dus... Ja, maak je dan nog wat van mooi in Amsterdam? Ja, we hebben het gehoord. Okay. We hoorden het. En het is ook een beetje leuk, Friesland is brutaal, hè, dus de Friese vlag hing op de Westertoren. Ja, dus dat is een uniek beeld. Omdat cultuur moet uitdagend, verrassend en vernieuwend zijn. Moet je een beetje durven. Ja. Dus we zijn heel trots. Maar vanaf nu is het niet meer Friesland culturele hoofdstad. We zijn Friesland culturele hoofdstad van heel Europa. Dus de rest van de Nederlandse kunst en cultuur gaat ook meedoen. Okay. Dus het wordt fantastisch. Ja, dit is gewerkt, ja. Nee, waar is Jan de Wieske? Heb je gewonnen, Jan de Wieske? Fantastisch, jongen. Je hebt zon opgegeten, zag ik, ja, bij Dom Elf. Ja, het was zo leuk in Amsterdam. Ja, en wij gingen bij de Omroep Friesland vroegen ze aan me... Nog eens een zo goed idee, jongen. Godverdomme. Gewoon op z'n vies. We hebben won! We hebben won! Ja, goed, hè? Geweldig. Voor de mensen die hebben gezorgd dat Leeuwarden op de kaart komt, dat Friesland op de kaart komt en dat we het gaan beleven in 2018 en op de weg daar naartoe. Ik kom ook een beetje dichterbij. Als we heel erg gaan springen op dit podium, dan, nee, dan gaan we er doorheen. Met z'n allen. Zullen we gewoon aftellen voor één groot applaus voor deze mensen, voordat we nog weer gaan kletsen? Dat lijkt mij heel goed. De meesten die weten dat je een man hebt, maar je krijgt al je versporen erop de komende jaren. Je maakt heel volle werk die je haalt. Het draait de komende jaren als het gaat om de internationale positie van Nederland en Friesland. En dat budget dat alle mensen die de kwaliteit naar die je graag haalt, dat die hier weer heen komen. En dat is het doel. Ik zou zeggen, ze al hier onder het werk. En daar proosten we op. En dat deden we de vorige keer met de halve finale. Toen was iedereen kletternat. Kan ik me dat even feliciteren met dit geweldige gegeven. We zijn het geworden! Ja, en dat is mooi dat jij dat zegt, Marijke, want... het mooie is dat we dat geworden zijn als stad Leeuwarden.